Van 100 hectare denk ik dat 90 hectare dat ze zitten. Dus. Eigenlijk wat weer al een keer zeggen, daar zit al je moes in. Eigenlijk voor ja. Alleen je vlak weer een beetje, maar is altijd wel wat, maar net zo. Wieberen Engelsma wennet al zijn hele leven op een pleats in Jesterijn, maar nog neer giet het samen met de moezen als dit hier. In augustus krijgt hij de besten voor het eerst in de gaten. Ja, dat heeft eerst net in de gaten, maar echt in november, december, toen moet het echt ideeën gaan. Dus ja, dan heeft van in de gaten dat het echt een groot probleem wordt. Wat het er nou voor zorg dat je zijn van en nou moet er wat gebeuren? Ja, nou ja, dan heeft het idee dat we daar straks helemaal niks meer door houden, geen gas meer door houden. En nou ja, op skeervergoeding krijgen we het dan uit, dus ik heb het hetzelfde doen. Geluk bij een ongeluk van boer Engelsma dat het probleem zo groot is. Je terugdenken verschillende oornemers en leenbedrijven naar uw oplossings voor het probleem. Het versoepen van de moezen is daarbij populair. Ek Ager de Jong is hierop insprongen. Oorne Bakker van Boze Jastroni kwam bij mij. Die zei ik heel mooi bemester. En als er een sleepslang bij maakt, dan kist de man in gang. En dan hebben we mooi begonnen. Maar dat zitten we wel 4 roeren op een hectare. En dat wordt eigenlijk veel te lang. En toen hebben we begonnen met nou, dat moet eigenlijk groter en breder en dikker de slang. Nou, en dan hebben we dat uiteindelijk helemaal uitwerken. En begin januari hebben we wat 3 weken aan het bouwen geweest en aan het testen geweest. En nu hebben we kleren en nou het werkt hartstikke mooi. De eerste resultaten binnen goed, zo is Engelsma en de Jong. Al werkt het waar nou wel mooi. Ben je net benauwd dat de Partij voor de Dieren, dierenrechtenorganisaties hier achterom komen? Nee, want normaal dan komt er daarnaast komt er een ziekte in en dan is ik kapot. Nou zetten wij de wet erop. Ik kan me net voorstellen dat die mensen geen moeite meer hebben. Nee, we versnellen het proces even een beetje. En dat is min ijs voor deze bewenner, want die vindt de moezenpleegster wel best.